Dag 28 van de Daily Incense. We starten vandaag met een cavarna. Tot nu toe hebben we 2 vogels gezien en 1 shiny gevangen. Nu gaan we even deze cavarna vangen en dan gaan we kijken wat we nog kunnen hebben vandaag. Dan moeten we even deze vangen. Vandaag niks speciaals, 17 Pokémon. Tot morgen.